kijkt omhoog, je ziet het groen. Het mos en al voor tijd om iets te doen. De dag hoopt vol, het water stroomt niet weg. Kaba clean komt en geeft jouw dag weer pech. Geen zorgen meer, wij zijn paraat met Kaba cleaning. Is jouw dak weer schoon en strak? Bel ons nu, het is geen geheim. Voor een dak dat straalt moet je bij Kaba zijn. Dakreiniging Kaba, je dak weer als nieuw. Met onze service wordt het nooit meer ruw. Dakreiniging Kaba, het verschil dat je ziet voor een dak dat schittert. Wees je zorgen kwijt. We komen snel, zijn altijd dichtbij. In heel Limburg, ja, daar horen wij bij. Met milieuvriendelijke middelen zorgen wij ervoor. Dat jouw dak weer blind, dat zie je keer op keer. Geen zorgen meer, wij zijn paraat. Met Kaba cleaning is jouw dak weer schoon en strak. Bel ons nu, het is geen geheim. Voor een dak dat straalt moet je bij Kaba zijn.